Goedemorgen, ik spreek hier met Joël HP en we praten even bij over wat er allemaal gebeurt op de Bitcoinmarkt en op de altcoinmarkt. En Joël heeft een presentatie gegeven tijdens mijn congres, Blockchain voor Dummies. En jij bent ook heel erg actief in investeren in altcoins, bitcoins, et cetera, hè Joël? Ja, absoluut. Goedemorgen Vincent. Ja, momenteel is het gewoon een hele spannende tijd natuurlijk als je kijkt naar Bitcoin. Dat de prijs die gaat hoger en hoger en er is heel veel goed nieuws natuurlijk ook. En we hebben natuurlijk een fork gehad met de Bitcoin Cash, die dus is gekomen naast de normale Bitcoin. Ja, en dat blijkbaar vond iedereen dat echt heel erg prettig, want sinds die fork is doorgegaan, waardoor eigenlijk een van de beperkingen van Bitcoin is opgeheven, dat je niet meer transacties kunt doen, is echt alles geëxplodeerd. Hè? Dat is echt gewoon verdubbeld. Je ziet eigenlijk over de tijd heen dat Bitcoin in waarde steeds toeneemt, maar er zijn af en toe van die momenten dat er onzekerheid ontstaat. Bijvoorbeeld toen de blokken vol begonnen te raken. De blok staat helemaal vol met alle transacties. En toen is er dus ruzie ontstaan tussen de miners en de core developers van hoe moeten we dit oplossen. En eigenlijk is dat nu zo goed als opgelost. De Bitcoin is gewoon gesplitst in twee varianten. Eentje waar de miners blij mee zijn, eentje waar de core developers blij mee zijn. En ja. Alle onzekerheid is er weer even uit. Dus dan zie je een enorme waardestijging eigenlijk. Ja, dus iedereen heeft twee coins gekregen. Iedereen die bitcoins had, kreeg opeens een bitcoin cash erbij en de oude bitcoin. De oude bitcoin ging van 2000 naar 4000 en de oude bitcoin cash is geloof ik nu 300. Dus eigenlijk één grote happy party. Want een fork betekent dus blijkbaar niet dat het vertrouwen in de munten afnam, maar dat gewoon mensen er meer vertrouwen in hebben. Dus mooi tijd. Heel bizar dat er gewoon een soort van gratis geld is gecreëerd. In die zin dat wij gewoon allemaal extra coins erbij hebben gekregen. En die hebben ook weer gewoon een waarde. Dus ja. Erg mooi. Nou ja, dus inderdaad, als we eventjes kijken naar de, de waarden die er op dit ogenblik is. Dan is het echt ongelooflijk hoeveel. Ik pak nu even de tool erbij die we altijd gebruiken. Dat is zeg maar CoinMarketCap. Dat is voor iedereen. Ja. Jongen, ga daarheen, want dan zie je een beetje hoe dat er aan de hand is. Bitcoin is vandaag door de 70 miljard euro gegaan. En dat was 40 miljard, hè? Ergens geloof ik, voor de fork. Ja, rond de 35, 40, ja. Ja, en dus we zien dus nu, als je helemaal onderaan kijkt, dan zien we de totale waarde. De totale waarde van de coins is nu 143 miljard euro. Dat was 80. En eigenlijk nummer 2 is Ethereum met 28 miljard. Dus die stijgt niet zo bizar hard door. Maar die had natuurlijk een stijging van de factor 30 gehad. Wat is het nieuws van Ethereum? Wat er interessant is aan Ethereum eigenlijk, is dat zij gaan over van proof of work naar proof of stake. Ja. Dus dat zit er aan te komen. En dat zorgt ervoor dat het eigenlijk veel efficiënter werkt. Ja, en dat, wat betekent dat? Proof of work versus proof of stake? Proof of work is eigenlijk, daar wordt heel veel stroom voor gebruikt om dus die coins te minen door de miners. En proof of stake is eigenlijk een manier, ja het is een wat technisch verhaal, maar het is een manier om het wat, dus op een wat zuinigere manier dat minen voort te zetten. Ja, nou dus als dat gaat lukken met Ethereum, nou dat is echt een, dan kunnen ze aan meer transacties aan, hè? Dat is de ene voorbereiding. En anderzijds gaat het met veel minder power gebruikt. Dat is een hele spannend iets. Wat er met Ethereum aan de hand is. Maar Ethereum is vooral het platform waar alle alternatieve coins op plaatsvinden. Hè? Is dat voor jou belangrijker dan Bitcoin? Of wat is voor jou belangrijk? Nee, ik ben zelf echt voor de lange termijn zit ik echt voornamelijk op de Bitcoin zelf. Dat is naar mijn idee gewoon de coin die in de lange termijn altijd door blijft groeien. Zeker de komende jaren. En wat je met die ICO's bijvoorbeeld kan doen en met de altcoins. Je kan zeggen, nou ik pak een aantal interessante altcoins erbij. Om je bitcoins te vermeerderen bijvoorbeeld ook. Je zegt bijvoorbeeld, nou ik stop 5 bitcoins in zo'n altcoin. Nou, die altcoin die gaat keer 5. Dan krijg je 25 bitcoins terug bijvoorbeeld. Dat is altijd wel aardig. En er zijn ook echt een aantal altcoins die zijn echt wel lange termijn projecten. Die gewoon heel interessant ook zijn. Dus je hebt nu bijvoorbeeld NIO. Dat is eigenlijk de Chinese versie. Ja, laten we eventjes nog even op deze top 10. Ik heb nu het scherm gedeeld. Nummer 3 zie ik ook, Bitcoin Cash is nu 8 miljard euro geworden. Die zit op 500. Die is ook enorm aan het stijgen. Dus dat is die gratis coin die iedereen die een Bitcoin had, kreeg dat gratis bij. Dat ding is nu ook 500 euro. Dat is dus minder dan iets meer dan 10% van de originele. Maar echt geweldig om als cadeautje even erbij te krijgen. Oké. Absoluut.
Dan als we dan kijken verder, jij had het over NEO. Wat is NEO? Op nummer 8 is nu 1,8 miljard waard. Wat is NEO? Ja, dat is eigenlijk een hele, hele interessante coin, omdat die is ook begonnen als een ICO, dus een initial coin offering. Toen kon je hem destijds voor zo'n 4 cent, kon je zo'n NEO aanschaffen. En die heeft dus echt een enorme waardestijging doorgemaakt, zoals je ziet. Ja. En wat die NEO eigenlijk doet, het is eigenlijk een Chinese tegenhanger van Ethereum. Dus hij maakt ook mogelijk dat er smart contracts worden uitgegeven op het NEO-netwerk. En wat wel grappig is dat je ziet ook dat China heeft vaak eigen versies van YouTube, van Uber, van eBay. Bijvoorbeeld Chinezen zitten liever op Alibaba iets te kopen dan op eBay. Ze hebben allemaal hun eigen versies. Dus dit is dan weer de Chinese versie van Ethereum. Ja. Wat dus echt Chinees opgepakt moet gaan worden. Dus hier kun je ook gewoon, zeg maar, hier kunnen ook alternatieve coins op gemaakt worden. En zijn die er al? Ah, dat is dus heel interessant. Onlangs is echt de eerste ICO ook aangekondigd op het NEO-netwerk. Die start over een dag of 20. Ja, AdX was de allereerste, geloof ik, hè? AdX die heeft aangekondigd dat zij het op overgaan, geloof ik, van Ethereum naar... En dan sinds dat gebeurd is, dat is echt wel gewoon... sinds dat gebeurd is, die aankondiging, zijn ze ook inderdaad van 17 cent... nu naar $2 gegaan. Dat is factor 10. En wat is, wat is degene die eraan komt? Dat is de Red Pulse. De Red Pulse token. Ja. En dat is eigenlijk een Chinese tegenhanger van Steemit dan. Dus ja. Waar content op gedeeld kan worden. En dan met kan geüpvote worden. Kunnen mensen daar geld mee verdienen. Als zij leuke content delen. En die Red Pulse token. Dat wordt echt de eerste ICO. Die echt op het NEO netwerk gaat worden uitgevoerd. Oké, dus en wanneer gaat die gebeuren? Dat is, als je hem daar opent inderdaad, dat is over een dag of 25, dat gaan we nu zien. Wat er hier wel spannend van is natuurlijk, dat je ziet met Ethereum, die heeft echt een enorme waardestijging doorgemaakt. En die ICO's, dat was echt een soort van katalysator voor Ethereum, om die waardestijging mogelijk te maken. Je krijgt nu misschien wellicht hetzelfde met NEO natuurlijk, dat daar allemaal ICO's op gaan komen. En dat ook de NEO-waarde daardoor echt toe gaat nemen. Want mensen moeten dan die NEO's aanschaffen om aan zo'n ICO deel te nemen. Ja. Ja, we zien dus hier dat over 23 dagen, iets meer dan 23 dagen, zal dus die eerste ICO plaatsvinden. En het is natuurlijk heel, heel spannend van hoe gaat dat NEO-netwerk hierop reageren. Hè? Bij Ether zit soms, dat duurt soms 3 uur, zit alles even vast tijdens zo'n grote ICO. Ja. Dus het is de eerste testcase eigenlijk nu dan voor NEO met een ICO. Heel mooi. Nou, dus dat is zeg maar NEO hebben gehad. Dus die is al een factor 20 keer gestegen. En dan Red Pulse, ga je daar ook in investeren, denk je? Wat doet het project eigenlijk? Ja, het is dus eigenlijk een soort Chinese, ze richt zich echt op de Chinese markt ook. Op de sharing economy. En het is eigenlijk een Chinese tegenhanger van Steemit. Dus mensen kunnen content publiceren, artikelen plaatsen, reviews, dingen. En als het leuke stukken zijn, mensen kunnen dat dan upvoten. Er zit dan zo'n token aan gekoppeld. Dat is dus die Red Pulse token. Ja. En daarmee kan dan geld worden verdiend. Dus je kan mensen belonen voor hun werk. Voor het delen van artikelen. Oké. Okay. Nou. Ja, het grappige is. Iedere munt heeft dus een bepaalde doelstelling. En als dat doel. Een utility. En als dat op een gegeven moment veel gebruikt wordt, die coin. Dan wordt die ook meer waard. En hoeveel procent van die coins. En van die ideeën. En die white papers. Denk jij dat echt gewoon iets zijn? Hoeveel procent van die 500 verschillende ICO's die er nu zeg maar plaatsvinden? Exact, dat vind ik dus wel echt iets wat een beetje gevaarlijk is. Momenteel zit ook wel heel veel vaporware tussen, denk ik zelf. Dus heel veel ICO's die beloven allerlei mooie dingen die zij gaan uitvoeren. Maar het is nog maar de vraag in hoeverre kunnen zij dat ook echt uitvoeren uiteindelijk. We hebben het straks nog even over BAT hebben ook bijvoorbeeld. Met de Brave browser, dat is echt een ICO. Die heeft ook echt al een product geproduceerd. Die browser die gewoon echt werkt. En ik denk zelf dat er ook echt heel veel ICO's momenteel zijn die... Ja, uiteindelijk toch niet voor elkaar krijgen wat zij nu voorspiegelen. Ja, ja. Dus daar gaan we nog wel wat competities op zien. En even kijken, is dat, ik zit nou te zoeken naar die, Mothership ICO. Heet dat, heb ik daar de goede MSP, hè? CoinGecko. Ja. Ja. Ja, wat is dat? Die heb je als 3 gezet en daar heb je ook in geïnvesteerd, geloof ik, hè? Die Mothership ICO. Ja, absoluut. Ja, die Mothership, dat is echt een heel interessant project. Vind ik dan zelf. Want Mothership die werkt dus samen met ook het e-residentieprogramma van Estland.
En ja. E-residentie, dat is dus iets waar ook alle Europese lidstaten naartoe willen. Dat wij online onze identiteit hebben en beheren. Dat we ons makkelijk kunnen identificeren. Mm-hmm. Wat je nu ziet, als jij dus... bijvoorbeeld gisteren wou een van mijn vrienden meedoen aan een ICO. En die had nog geen ethers of bitcoins. En als jij dus die eerste coins wil aanschaffen, dan moet je je vaak eerst legitimeren ergens. Je moet geverifieerd worden. En dat kan meerdere dagen duren. En als je dus met dat e-residentie werkt, dan heb jij gewoon je online identiteit. Dus je bent gewoon gelijk al geverifieerd. Jij bent de persoon die dat kan aanschaffen. Dus eigenlijk zonder frictie kan je gelijk je euro's omzetten naar ethers en bitcoins. Ja, en 2019 moet dat eigenlijk voor iedereen geaccepteerd worden. Dus dat is wel uitermate interessant, zeg maar. Even kijken. En die is er dus nu al, de mothership. Wat is daarmee gebeurd met de waarde van die munt? Nou, die mothership ICO, die heb ik dus zelf aangeschaft op 7 juli. En toen was de waarde, ik heb hem dus voor 4 cent, was de ICO-prijs. Dus heb ik die aangeschaft. En toen had de mothership een market cap na die ICO van 5,5 miljoen. Dat kan je dan zien, hè, als je dus... De tokens waren 4 cent, er zijn 140 miljoen tokens. Ja. Dus als je dat vermenigvuldigt, kom je 5,6 miljoen uit. En ik had zelf het idee, dit is een heel goed project. Een market cap van 5,6 miljoen is helemaal niks. Dat gaat sowieso een factor aantal keer. Ja. Het is ook een factor 5. Dus je hebt in ieder geval een goede investering in één factor 5. Ja. Oké, dus dit is in ieder geval identiteit op de blockchain. Ik heb zelf ook mijn Estonische identiteit. Dus ik ga hier ook nog in investeren. Want het zal nog wel eens veel groter kunnen worden. Hartstikke mooi. Absoluut. Nou, dan hebben we nummer 4. Dat was gisteren. Toen heb je mij gezegd, we gaan investeren in Decentraland. En wat is dat? Nou, Decentraland is eigenlijk een virtual reality project. Dus decentraland.org. Kan je even erbij pakken. Inderdaad, de bovenste. En wat zij doen, zij bouwen een virtual reality wereld. En daar kan jij stukken land op kopen. Het is een decentrale virtual reality wereld. Dus iedereen kan daar vrij in doen wat zij willen. Er is geen governance. En om land aan te schaffen, heb jij mana tokens nodig. En op dat land kan je vervolgens bouwen wat jij wil. En virtual reality is ook een nieuwe technologie die in opkomst is. En dit was ook weer een interessante ICO, omdat ze dan de token... Ja, ik vond het helemaal niks. Wat hier dan mee gaat gebeuren, zij gaan dus... Ja, ik vond het helemaal niks eigenlijk. Het deed me ontzettend denken aan, god weet het, de Second Life, zeg maar. Een nieuwe versie van Second Life. Nou, dat was ook een tijdje lang heel groot. Maar nieuwe ideeën komen. Maar... ik heb me toch laten overtuigen door jou om erin te investeren. En hoeveel hebben we gekregen van die munten gisteren? Ja, dat is helemaal niks dus. Dat is helemaal misgegaan, helaas. Deze was dus, jij was er sceptisch over, maar deze token was dus binnen 15 seconden helemaal uitverkocht. Dus ik zat echt klaar, hè, op de eerste minuut op de knop gedrukt. Maar nee, dat is helaas, zitten wij er niet bij. Nee, dus binnen 15 seconden, binnen één blok, hebben mensen echt gewoon... Hoeveel? 25 miljoen euro geloof ik hebben ze geïnvesteerd? Het is 50 miljoen opgehaald. Er is ook iemand bijvoorbeeld in één transactie voor 1 miljoen aan deze token aangeschaft. Ja. En het is natuurlijk, ik had ook het idee dat Second Life is best wel een groot iets. Dus dit zit wel echt groei in. En dat zie je dus, zo gaat het binnen 15 seconden is het allemaal op. Ongelooflijk, ja. Dus dan, wanneer komt die token op de markt? Wanneer kun je zien wat die waard wordt, zeg maar? Ja, dat is een goede vraag. Nou, dat ligt even aan de exchanges, moeten dat dan gaan toevoegen op een bepaald moment. Dus bijvoorbeeld een Bittrex, dat is een exchange waar je dus altcoins kan verhandelen. Dus deze token heeft nu nog geen exchange waarde. Dus je hebt nu, als jij die mana's hebt aangeschaft, heb je eigenlijk tokens die zijn nog niks waard. Ja. Tenminste, je hebt er dan zelf ongeveer 2,5 cent voor betaald. Want je hebt met iets betaald. Dus ja, 2 cent is natuurlijk vrij weinig. Ja. En als het op een gegeven moment op exchange wordt toegevoegd, dan ontstaat dus gewoon een markt met vraag en aanbod. En zoals je zag, hij was in 15 seconden uitverkocht. Dus een goede kans dat de mensen die dus voor 2 cent erbij waren, dat die hem wel wat duurder kunnen wegdoen. Ja, factor 5. En dan zie je ook, ze hadden een heel mooi idee. In het begin 40% discount. Degene die op 17 augustus kochten, kregen 17% discount. 35% discount, 30%. En dan hadden ze dus in 10 dagen. Maar in 15 seconden was het gewoon uitgezet. Ja, bizar. Dat is ook. Ja, die discount is natuurlijk heel aardig. Als jij dan als eerste erbij zit, heb je al 40% voorsprong op de laatste mensen. Maar in de praktijk heeft gewoon iedereen die eerste dag. Iedereen dacht er natuurlijk zo over, die token aangeschaft. Ja. Nou, dan krijgen we natuurlijk naar nu heb je nog de botcoin, zeg maar. En dat vond ik zelf wel een hele mooie, de Basic Attention token. En wat is dat voor iets?
En dit is eigenlijk heel leuk. Dit is echt van de makers ook van de Mozilla browser zitten hierachter. En ze hebben ook echt zo'n product gelanceerd. Die Brave browser is er al. Die kan je nu ook downloaden. En zij komen dus met een browser waarin het hele manier van online adverteren wordt op de schop gegooid. Je hebt nu natuurlijk die Google advertenties met iedereen heeft een adblocker, dus die werken niet meer zo goed. Iedereen vindt die advertenties irritant. En zij willen eigenlijk een nieuwe manier van adverteren maken, waarbij jij met zo'n basic attention token de websites die jij echt leuk vindt kan belonen voor een advertentie, zonder dat je wordt lastiggevallen met te veel advertenties. Ja, en dat is wel echt een hele leuke, ja, die maker ook. Ik heb er een fantastische podcast over gehoord, hoe hij geïnterviewd is. Hij heeft echt zo'n irritatie over de manier waarop de advertentiewereld werkt. En hij heeft nu 35 miljoen opgehaald. En ook in een hele korte tijd. Ik zie trouwens dat de bot value is weer terug naar de waarde van de hij is naar beneden gegaan, maar hij is nu weer terug naar de waarde. Dus ik denk dat ik daar ook wat van ga kopen, want dit vind ik een nuttig project. En het is ook een heel mooi team wat daar achter zit. Nou, even dan even kijken over de. Je ziet dus gewoon, er zijn 500 van die ICO's en 95% is onzin. Dus je moet door die hoeveelheid, zeg maar, heen gaan. Even over jouw tools die jij gebruikt. Als je nou eerst Bitcoin of Ether wil kopen, waar koop je die met dollars en euro's? Waar koop je die? Ja, het handigste voor onze Europeanen is gewoon kraken.com. Daar kan je dus, als je geverifieerd bent eerst, we hebben dus helaas geen e-residentie, dus je moet wel door een verificatieproces heen, maar dit is eenmalig. Als je dan eenmaal geverifieerd bent, dan kan je dus eigenlijk met één druk op de knop, kan jij geld storten op jouw Kraken-account vanaf je bankrekening. Dus dan gaan jouw euro's naar Kraken. Nou, dat staat er dan een paar uur later op. En dan kan jij dus eigenlijk gelijk met je euro's bitcoins aanschaffen en ook ethers en een aantal andere altcoins. Ja, alternatief in Nederland is BitTonic. Die heb ik zelf gebruikt. Dan kun je met Ideal betalen en dan kun je ze meteen krijgen. Dat werkt op zich ook heel prima. Heel handig, ja. Hele goede service. Hele goede service. Wel, maar daar heb je ze gelijk. Dus dat is inderdaad ook een hele goede optie. Dat je gewoon met Ideal betaalt. Dus dat is BitTonic. En dan heb je ook nog een andere en dan de tweede, zeg maar, is Bittrex. En wat is Bittrex? Daar kun je geen bitcoins of ether mee kopen met dollars. Nee, met Bittrex, dat is de altcoin exchange. En eigenlijk wat is het idee is van de altcoin exchange, daar worden alle altcoins ongeveer aangeboden. En jij kan dus daar met je bitcoins of met je ethers, die kan je dan inruilen voor altcoins. Je hebt hem nu net boven in je scherm staan, die eerste suggestie is het. Van ja. En hier kun je werkelijk, dit is de grootste hoeveelheid. De grootste boven, hoeveelheid. Hè? Terug naar boven scrollen. Als je terug naar boven scrollt, zie je markets. Ik moet eerst een soort. Rechtsbovenin zie je nu markets. Ja, als je dan op markets klikt, inderdaad, dan krijg je een hele. En Bittrex heeft echt een stuk of 50 altcoins die daar worden geruild. En dat is ook eigenlijk, als je bijvoorbeeld nu hier BAT wil kopen, zie je daar staan bijvoorbeeld ook de eerste pagina. Dan kan je dus met je bitcoins kan je de BAT aanschaffen, de Basic Attention Token. En die haal je dus op Bittrex. Ja, dat is hier. Oké, hier. En die kan ik dus inderdaad, is 9% gedaald vandaag alweer. Dus die kun je dan hier gewoon kopen. Maar daar moet je ook jezelf aanmelden. En dan moet je, zeg maar, bitcoins of ethers hierheen sturen. Hè? En dan krijg je een account en dan kun je daarmee allemaal die rare of die kleine icoontjes of die meedoen met die ICO's. Ja. Heel mooi. Ja. Dus dat is een tweede tool wat iedereen gebruikt. Dan is ook die Coin Market Cap, daar hadden we het al over gehad. Die heb ik al laten zien. Dat is die lijst waar we alles hebben. En dat Parity, dat vond ik wel interessant. Wat ons gisteren dus overkomen is, is dat wij dus. Naast het net, zeg maar, vingen. En dit is een tool, de Ethereum browser. Hiermee kun je echt gewoon wat kun je hiermee doen? Nou, met deze Parity browser kan je eigenlijk instellen dat jij op een. Het is eigenlijk een wallet, hè, voor jouw Ethereum's. En je kan ook echt instellen dat je op een bepaald blok wil jij in zo'n ICO gaan. Dus dan weet jij zeker als die ICO aanvangt, dat jij bij het eerste blok er binnen direct gewoon op zit. Nog steeds natuurlijk de vraag, als er te veel mensen er gelijk op zitten, is hij nog steeds natuurlijk uitverkocht. Jawel, maar dan kun je dus ook gewoon gas geven. Hè? Want gas, dan heb je een extra motivatie voor de miners om jouw account, jouw transactie als eerste te nemen. Maar hiermee heb je de tools om niet achter het net te vissen. Nou, oké, dit was in ieder geval eventjes voor even weer een beetje bijpraten.
De wereld is dus weer, iedereen is weer razend enthousiast. Alle tv-programma's die vorig jaar Bitcoin allemaal doodverklaarden, die zeggen nu weer het leven.